Een mini-reddingsboei. Die kregen alle rietsleden van de Frieske Marten juist de uitrekt. Want de reddingsbrigade van de Lemmer dreigt het zonder clubgebouw verder te matten. Een grote groep leden zag dat net zitten. Nou, ik denk dat ze dan sowieso geen cursussen samen aankennen. Dat voornamelijk is. Het zwembad is er natuurlijk, maar ze moeten hun cursussen, deze B en ik, die moeten letterlijk echt hun cursussen kennen. En dat heeft echt het clubgebouw voor nodig. Hier de reddingsbrigade een eigen clubgebouw, maar dat is sloopt, maar de tassissing dat er wat oorsregelen worden zoeken. Die nieuwe ruimte is er wel, maar de hier daarvan is eens net op te brengen. Dus droot er wat nu, we zien de viever bij het gemeentehuis en vieren de ledenactie. Want de reddingsbrigade is wichtig voor de Lemmer. Voor Sinterklaas, nou, aankomende weekend komt prinses Beatrix, moeten ze 20 vrijwilligers van mij nemen. De coalitiepartijen in de gemeente die komen in kwaad mogelijk nog maar een moosje, waarbij de wethouder vregen wordt de problemen van september op te lossen.